Momenteel is de grootste HR-uitdaging het aantrekken en behouden van goede medewerkers. Er is een enorme personeelsschaarste in de zorg. 20% van alle vacatures gaan over jobs in welzijn en zorg. We zagen dat er tijdens de coronacrisis eigenlijk een daling in absenteïsme was van de medewerkers in ziekenhuizen. Dat wil zeggen dat er een enorme wil is van de medewerkers om ervoor te gaan. Natuurlijk, je moet dit op lange termijn kunnen volhouden. Anderzijds was er ook een enorme weerbaarheid, flexibiliteit van mensen. Mensen die bijvoorbeeld gewend waren op een OK te werken, moesten opeens worden ingezet op een COVID-afdeling. Die flexibiliteit hebben we gezien, maar ook die is eigenlijk helemaal niet evident. Want mensen die op een OK werken zijn niet geschoold om op andere afdelingen te werken. En toch is dat gebeurd. Er zijn in feite een drietal oplossingen om uw personeel gemotiveerd te houden. Eerst en vooral moeten medewerkers worden ingezet op hun core competenties. Een tweede oplossing zijn de waarden en het DNA dat je uitstraalt als organisatie. Is heel belangrijk om mensen aan te trekken, maar ook om ze te behouden. En een derde mogelijke optie is eigenlijk zorgen dat je flexibiliteit heeft aan je personeelsplanning. Die flexibiliteit zorgt ook voor een enorme motivatie bij mensen. À cause de la crise du coronavirus, nos hôpitaux traversent une période très difficile. Les interventions non urgentes sont reportées. C'est nécessaire afin de libérer le personnel suffisant pour recevoir les patiënten COVID. We zien een explosie van het aantal patiënten op intensieve zorg, maar evengoed in het beddenhuis. Wat ertoe leidt dat er extra personeel moet ingezet worden. Nu, ja, dat extra personeel is niet zomaar voorhanden. Dat wil zeggen dus dat er afdelingen moeten afgebouwd worden, dat er operaties die kunnen uitgesteld worden uitgesteld. Dat gaat over niet dringende zaken uiteraard, ook niet dringende onderzoeken worden ook uitgesteld. Waardoor dat personeel van bijvoorbeeld operatiekwartier kan ingezet worden op andere diensten. Trouver de nouveaux collaborateurs est un défi pour de nombreuses institutions de soins de santé. En ce moment, les soins de santé sont placés au premier plan, ce qui est un atout pour le recrutement. Het is zo, op dit moment zien we dat er meer mensen dan normaal zich kandidaat stellen voor een job in de zorg. Mensen die vandaag de dag in een niet-zorgomgeving functioneren en die dan er toch voor kiezen om zich toch kandidaat te stellen voor de zorg. En soms zijn het ook mensen die al eigenlijk jaren in een andere setting werkzaam zijn, maar die omwille van COVID waarschijnlijk de nood voelen om zich sociaal te engageren. Je vindt ook mensen die ook vrijwillig zo'n mandaat willen opnemen. Le bien-être au travail et la résistance sont plus que jamais un défi dans nos hôpitaux. C'est pourquoi l'hôpital de Knokke a lancé une campagne sous le slogan Zeno Feels Good. Het allerbelangrijkste vinden wij dat wij kunnen luisteren naar de medewerker. De medewerker is de best geplaatst om ons aan te geven wat voor hem belangrijk is, wat maakt dat hij veerkrachtig in zijn job kan blijven staan. In die optiek hebben we ook 2 jaar geleden het project Welzijnsbeleid opgestart, waar wij medewerkers confronteren met de problematieken en ook bevragen rond de problematieken die zij hebben in het werkveld. Daarnaast mogen we zeker ook niet vergeten dat communicatie cruciaal is voor mensen die op de werkvloer staan. En daarnaast zijn er natuurlijk ook de mensen van de psychologische dienst die onze medewerkers bevragen, opbellen. On dispose de moyens technologiques de plus en plus nombreux qui permettent d'alléger la somme des tâches des travailleurs des soins de santé. Mais le job d'infirmier reste un choix du cœur. De meeste verpleegkundigen zijn sowieso wel geïnteresseerd in alles wat technologie aangaat. Ook als wij kunnen aantonen aan hen dat door gebruik te maken van die technologie dat er tijdswinst in zit, dan gaan zij daarin mee. Als u kiest voor een job als verpleegkundige, dan kiest u eigenlijk voor een stuk idealisme. In die zin, het moet een intrinsieke motivatie zijn om voor mensen te willen zorgen. En dat is eigenlijk de grote verdienste die elke verpleegkundige levert aan patiënten, maar dat is ook de meerwaarde die elke verpleegkundige eigenlijk uit een job zou moeten halen.